tijd, begreep ik. De heer Bosman. Maar u zult zien dat het omvliegt, mevrouw de voorzitter. Ja, dat is waar. Laat ik om het begin een buiging maken in de richting van de indiener, de heer Van Raak. Geweldig dat hij dit doet. Zijn voorstel kan onze democratie een stukje verbeteren. Prachtig dat hij het referendum letterlijk weer op de agenda heeft gezet. Dus daarom een buiging. Het is natuurlijk wel pronkend met andermans veren, want de wet was er eigenlijk al, dus hij heeft hem geadopteerd. En de memorie van toelichting was zo ongeveer gecopy-paste uit het verslag van de staatscommissie. Commissie Remkes, de heer Van Raken, beaamt dat. Maar er is niks mis mee. Toen wij de afschaffing van het raadgevend referendum gebruikten, heb ik de tekst gekopieerd die Alexander Pechtold in de tijd uitsprak. Ik stel vast dat dit dus een dossier is van plagiaat. Maar wel voor de goede zaak, en dan mag het, voorzitter. Dit is alleen de eerste termijn vanavond, alleen de Kamer spreekt. Maar als ik een beetje hoopvol ben, dan zou dit voorstel best meerderheid kunnen halen. En dan hebben we volgens verkiezingen een tweede lezing en 2/3. Wie weet wat voor Kamer we straks in maart hebben. Als iedereen PVV stemt, dan komen we er wel. Maar het ziet er eigenlijk best positief uit. Dus we gaan duimen voor dit voorstel en haar indiener. Het voorstel gaat vandaag over het referendum. Maar daarmee over de vraag of de parlementaire democratie verbetering verdient. Bijvoorbeeld op deze manier, dan vragen we ons af, is Nederland eigenlijk wel een democratie? En waar ligt de macht eigenlijk? Wie heeft hier nou eigenlijk voor het zeggen? En wie bepalen er wat er gebeurt met onze levens? Nou, het is vrij simpel, de macht ligt bij de elites, meervoud de elites van Nederland. De elites, dat zijn de toppen van de instituties. Media, universiteiten, hoge ambtenarij, het Openbaar Ministerie, maar ook kleinere entiteiten als de kunstwereld, de museumwereld, etc. Wat weten we van de politieke voorkeuren van die elites, die dus de macht uitdelen? Nou, ze zijn allemaal zo links als de hel, of beter gezegd, links-liberaal. We zien daar een gruwelijke oververtegenwoordiging van D66, GroenLinks en de Partij van de Arbeid. Stapels onderzoeken bewijzen dat. In de jaren 70 hebben de mensen met de hippie-idealen van mei 1968 overal de boel overgenomen. En die mensen, CQ hun ideeën, zitten er nog steeds. De Volkskrant werd van een katholieke krant een linkse krant. De VPRO werd van een protestantse omroep een linkse omroep. De Partij van de Arbeid, een burgerlijk sociaal-democratische partij, werd overgenomen door Nieuw Links, dat als belangrijkste eis de erkenning van de DDR had. Overal zagen we dit soort overnames. Op mijn eigen faculteit politicologie werd professor Douw door marxistische radicalinskies afgezet en opgeborgen in een soort bezemkast. In Nederland gebeurt wat de elites willen. En die hangen links-liberale ideeën aan die voortkomen uit mei 1968. Globalisme, open grenzen, antinationalisme, antikolonialisme. Ze zijn oikofobisch, hebben dus een afkeer van het eigene, een afkeer van de vrije markt en vaak ook van het christendom, een voorliefde voor drugs en tolerantie tegenover criminaliteit. Wat weten we nog meer van die elites? Nou, dat ze zogenaamd hoog zijn opgeleid. En dat correleert weer met hun links-liberale ideeën, want universiteiten zijn brandhaarden van politiek correctheid. Ben je hoog opgeleid, dan stond je dus bloot aan de indoctrinatie door ideeën van mei 1968. We wisten dit soort dingen al jaren, ik schreef er zelf een mooi boek over, maar er is nu ook empirisch onderzoek. Politicologen Wouter Schakel en Daphne van der Pas keken naar bijna 300 mogelijke beleidswijzigingen in de afgelopen 30 jaar. En ze legden de uitkomsten daarvan naast de voorkeur van hoogopgeleiden. En wat blijkt? Precies wat die hoogopgeleiden willen, gebeurt. Hun wil is blijkbaar wet. Soms krijgen ook laagopgeleiden hun zin, maar dat is dan meestal als ze het eens zijn met die hoogopgeleiden. En dat is een zeer schokkende uitkomst, voorzitter. Volgens de grondwet zijn we allemaal gelijk. In de praktijk heerst dus een kleine groep die bijna altijd zijn zin krijgt. Het zijn de mensen die naar de universiteit zijn geweest. Ik citeer deze onderzoekers. Deze conclusies heeft grote gevolgen. Als opleidingsgroepen gelijk werden vertegenwoordigd in Nederland, dan zou ons land er heel anders uitzien. Om een paar voorbeelden te noemen, sociale voorzieningen zouden worden uitgebreid, de verschillen tussen rijk en arm zouden kleiner zijn, immigratie zou meer worden beperkt, criminaliteit zou harder worden bestraft en Europese integratie zou worden teruggeschroefd. Einde citaat. Oké, dus de links-liberale waanzin op het gebied van de massa-immigratie, het klimaat, de Europese heilstaat, kunnen alleen maar doorgang vinden als een niet-universitair opgeleid Nederland buitenspel wordt gehouden. Buiten de democratie wordt gehouden. Simpel, omdat die instituties
het domein zijn van die linksliberale en academische elites. Die zorgen goed voor zichzelf en het volk heeft het nakijken. Als je dat snapt, begrijp je waarom er allemaal van die rare dingen gebeuren in Nederland. Dingen die het volk helemaal niet wil, van ontwikkelingshulp tot windmolens, biomassa-centrales, genderneutrale toiletten. Maar hoe werkt dat dan? Een mooi praktijkvoorbeeld is onze hardwerkende kindervriend Zwarte Piet. Welke schoen heeft hij niet gevuld en welke schoorsteen heeft hij niet beklommen? Hij vormde nooit enig probleem. Niemand had enig bezwaar tegen hem. Maar toen ineens werd het een linkse mode om hem te haten. En dan zie je meteen dat het aansluit bij de elites. Waarom? Omdat het aansluit op hun mei 1968 idealen, zoals anticolonialisme, afkeer van het Westen en bewondering van alles wat niet westers is. Dan doen alle elites vervolgens hun dingetje. Minister Asscher organiseert stiekem een bijeenkomst waarin maatschappelijke groeperingen worden overgehaald Zwarte Piet voor de bus te gooien. Een rechter doet een uitspraak tegen Zwarte Piet. De NPO laat vrijwel alleen Zwarte Piet-haters aan het woord. De politie gaat verbieden om met Zwarte Piet op de foto te gaan. Daarna doen de burgemeesters een duit in het zakje en zetten Sinterklaascomité's het mes op de keel. Het is een afrekening in het politiek correcte circuit. Ondertussen staan hypocriete politici in het openbaar te beweren: nee, we laten het over aan de samenleving. Maar stiekem en achterbaks steken ze Zwarte Piet overal een mes in de rug. En vorig jaar, vreemd genoeg, werd Zwarte Piet weer populairder. Maar dat is totaal niet relevant. Wat relevant is, wat vinden de elites? Nou, die haten Zwarte Piet en dus moet hij dood. En dus gebeurt het. Het offerfeest is uiteraard geen enkel probleem. Waarom niet? Zie mij 1968. Voorzitter, we kennen u als een groot voetballiefhebber. En democratie lijkt een beetje op een uitspraak van de voetballer Gary Lineker in 1990 op het wereldkampioenschap voetbal. Heeft hij wanhopig geroepen: voetbal is een simpel spelletje. 22 mensen rennen 90 minuten achter een bal aan en op het einde winnen de Duitsers. Ik zou zeggen, democratie is iets voor 17 miljoen mensen. Maar aan het eind winnen de linksliberale elites. Uiteraard mag het plebs wel de schade betalen, de ontwikkelingshulp, de biomassa-centrales, Brussel en de elektrische auto's van de politieke kasten. De grote beleidswijzigingen in onze naoorlogse samenleving hebben één ding gemeen. Ze hebben allemaal nooit in een verkiezingsprogramma gestaan. Welke partij heeft er ooit voor gepleit de grenzen open te zetten in een verkiezingsprogramma? Geen enkele, en toch gebeurt het. Professor Doughty, die ik net al noemde, zei in 2002: het enige dat je van een verkiezingsprogramma met zekerheid kunt zeggen is dat het niet zal worden uitgevoerd. Einde citaat. Deze zomer het steunpakket voor Zuid-Europa, 1800 miljard. We zijn nu ineens verantwoordelijk voor het uitgavenpatroon van Italië en Spanje. Publicist Ewald Engelen schrijft terecht: en zo gaan we richting een federaal Europa zonder dat het aan de kiezers is voorgelegd. Een ondemocratisch resultaat op ondemocratische wijze geboekt. Einde citaat. Inderdaad, zoals we al 30 jaar zien dat de macht verhuist van Nederland naar Brussel. Wie heeft ze ooit gekozen, Verhofstadt en van der Leyen? Niemand. In de democratie Nederland mogen we onze burgemeesters niet zelf kiezen. In de democratie Nederland mogen we onze commissarissen van de koning niet zelf kiezen. In de democratie Nederland mogen we niet zelf onze rechters kiezen. In de democratie Nederland kunnen we niet zelf de Senaat kiezen. In de democratie Nederland heeft de Staten-Generaal een speciale hangplek voor lobbyisten. Die heet Eerste Kamer. 75 senatoren hebben samen 319 bijbanen. Partij van de Arbeid, CDA en VVD, voor de jongere kijkers even, dat waren vroeger de drie grote partijen van Nederland, halen nog nipt 40% van de stemmen. Maar ze hebben nog steeds 90% van de burgemeesters in handen. Welke partij er regeert maakt uiteindelijk niet zoveel meer uit. De Partij van de Arbeid heeft nog maar 8 echte zetels in de Kamer, maar overal worden haar bobo's geparachuteerd. Burgemeesters zoals Peter den Oudste, Ton Heerts met Frans Timmermans in Brussel, plus partijgenoot Diederik Samson als rechterhand, Wouter Bos bij het Staatsinvesteringsfonds, Jeroen Dijsselbloem bij de Onderzoeksraad voor de Veiligheid, Dick Benschop de baas van Schiphol, Mariette Hamer die de SER runt en Martijn van Dam die de nummer 2 is van de staatsomroep. Hoe minder mensen PvdA stemmen, hoe meer ons leven vergald wordt door allerlei PvdA-types. Dat heet democratie. Professor Doubt zei het al in 2002 dat er in het parlement geen volksvertegenwoordigers zitten, maar benoemde mensen die het kamerwerk als opstapje zien naar een baan in het openbaar bestuur. In mijn eigen woorden dus niet de plek om de regering te controleren, maar om het cv'tje op te leuken.
Ik ben nu 10 jaar woordvoerder Binnenlandse Zaken. Ik heb in die tijd zoveel woordvoerders Binnenlandse Zaken zien langskomen van de VVD dat ik de tel kwijt ben. Ze komen, ze gaan en ze worden burgemeester. Een vertrekkend CDA-Kamerlid vertelde eens hoe dat in zijn werk gaat. Hij was wethouder en wilde dolgraag burgemeester worden. Op zich niks mis mee. Daarom ging hij te raden bij de commissaris van de Koningin toen nog en die zei, word landelijk actief, de Tweede Kamer. Dan maak je daarna grote kans burgemeester te worden. Na een paar jaar zijn werkervaringsproject, zijn corvée in de Tweede Kamer te hebben vervuld, kon hij even later inderdaad de ambtsketting in ontvangst nemen. De Tweede Kamer als doorgangshuis, als duiventil, dat is niet goed voor ons. En tja, voorzitter, als je in de Kamer zit als voorbereiding op je volgende baantje, ben je dan erg geneigd om principieel de regering het vuur aan de schenen te leggen? Of denk je, ik moet me een beetje inhouden, want anders loopt mijn volgende functie gevaar? Maar we hebben toch politieke partijen, zou je kunnen zeggen, die vertegenwoordigen toch ideologieën? Nou nee, die zijn allemaal kopieën van elkaar geworden. Journalist Sibwinia spreekt zeer terecht over verklontering. Ze zijn allemaal naar het midden gerend. Marrakesh, Europese steunpakketten, geld voor Griekenland, klimaatakkoord. Ze zijn er allemaal voor. De partijen van de VVD tot GroenLinks zijn met het blote oog niet meer van elkaar te onderscheiden. In Amerika zouden ze allemaal binnen de linkervleugel van de Democratische Partij passen. De voorzitter van de VVD ziet die partij als een partij voor mensen die positief staan in het leven. Partijcongressen zijn daar vervangen door festivals. Een voormalig CDA-Kamerlid vertelt dat ze niet christelijk is, maar wel dat gelooft dat er iets is. Bij de Europese verkiezingen moesten GroenLinks en de PvdA voor de stemwijzer 60 stellingen invullen. Ze kwamen 60 keer uit op hetzelfde. Mark Rutte wilde een fusie van de VVD en D66. Er was een beweging om te komen tot een fusie tussen GroenLinks en D66. Het zijn allemaal de verschillen tussen Pepsi-Cola en Coca-Cola. Nederland is een eenpartijstaat, dat schreef in 1990 professor Oerlemans al. Ik citeer, door de ideologische vervaging is er in feite slechts één alles overheersende partij. De partijen voeren op gezette tijden een theaterstukje op en zoeken incidenteel ruzie over min of meer ondergeschikte kwesties. Einde citaat. Oerlemans legt uit dat nog maar een paar procent van de Nederlanders lid is van een politieke partij. Daarvan is een klein gedeelte slechts actief. Hij stelt dat ongeveer 0,4% van de kiezers de personele bezetting van de overheid bepaalt. En let wel, dat is 30 jaar geleden. Ik denk dat het nu nog erger is. Oerlemans stelt, het kiesrecht heeft nauwelijks nog een corrigerende functie en het begrip democratie is nauwelijks van toepassing. Hij spreekt van een carrière-oligarchie. Een zeer beperkt aantal ambitieuzen maakt de dienst uit. De burger praat niet mee, we zijn een democratie zonder demos. En die uitspraak is dan weer van professor Peter Lemaire. En we zien ook hoe Kamerleden de speelbal zijn van ledenpartijen. Ledenpartijen zijn in strijd met de grondwet die ons voorschrijft zonder last. Vroeger stond er ook nog bij zonder ruggespraak. Bij het debat over het afschaffen van het correctieve referendum hadden de vertegenwoordigers van D66, PvdA en GroenLinks niet anders te vertellen dan ja, het is nu eenmaal een beslissing van mijn partij. Verder ging hun motivatie niet. Vraag je tussendoor, als de parlementaire democratie zo geweldig verloopt en geen verbetering behoeft, waarom proberen de leden van de coalitiepartijen dan de 100 meter onder de 10 seconden te lopen als er gestemd moet worden? Stemmen is toch de kernactiviteit van een parlementariër? En dan heeft de Tweede Kamer zich ook nog eens laten ringeloren door al die akkoorden die door iedereen worden gesloten, maar niet door de burger. Corporatistische politiek, energieakkoord, sociaal akkoord, woonakkoord. Het meest tragische is nog het klimaatakkoord. Ronald Plasterk, de voorganger van deze minister, schreef daarover vrijdag in de Telegraaf. Het akkoord kost 500 tot 700 miljoen euro. Dat is 50.000 tot 70.000 euro per huishouden. Ik citeer de heer Plasterk. Nooit een kiezer om de mening gevraagd over deze waanzinnig grote ingreep. Eerste fout. Het is tot stand gekomen doordat een aantal lobbyclubs elkaar troffen. De fossiele industrie, Shell en BP voorop, op zich al opvallend. En dan hun aartsvijanden Greenpeace, aangevuld met minister Wiebes. Einde citaat. En hoe is dat klimaatakkoord dan tot stand gekomen? Nou, dat weten we niet. De notulen zijn weggelakt. Er staat er nog wel, de voorzitter opent de vergadering om 17.15 uur en daarna is alles zwart. We mogen niet eens weten welke personen er aan tafel zitten. Er staat nog net, voorzitter, dubbele punt, Kees Vendrik. Daarna is alles zwart. De wereldverbeteraars hebben geen pottenkijkers nodig. Iedereen mocht lid worden van die klimaattafels, mits hij lid is van de klimaatsekte. Klimaatgoeroe Ed Nijpels zegt bijvoorbeeld, critici van windmolens hebben aan die klimaattafels niets te zoeken. Nederland lobbyland dus. Aan tafel zit bijvoorbeeld Doekle Terpstra, lobbyist namens de installatiebedrijven. Uitkomst van die klimaattafels is, Nederland moet aan de warmtepomp.
aan te leggen door diezelfde installatiebedrijven. Deze lobbyist kan zo fijn benoemen en bouwen aan het versturen van een fijne factuur van zijn opdrachtgever. Hij is succesvol. Vervolgens wordt hij ook nog eens voorzitter van het landelijk coördinatieteam ventilatie op scholen. Nu kan hij ook nog factureren bij minister Slob. De Telegraaf schrijft: gelukkig staat chef ventilatie, petje af, er helemaal onbevangen en zonder andere belangen in. Want als installatievoorman, petje op, wist hij in een persbericht op 12 augustus nog zeker dat 1 op de 4 scholen een ventilatieprobleem heeft. Einde citaat. Nederland lobbyland. Nog een toneelstukje. De staat smijt met subsidies. Organisaties worden gespekt die anders zouden verdwijnen. Het zijn altijd organisaties die links-liberale ideeën ondersteunen. Milieudefensie wordt voor 2/3 door de overheid betaald. Bij het COC is dat 98%. Milieudefensie zit ook aan zo'n klimaattafel. De overheid onderhandelt dan met zichzelf. Duistere clubs zoals het Transnational Institute en SOMO, die vechten tegen ons bedrijfsleven, hangen aan de subsidietiet. Kick-out Zwarte Piet krijgt geld van de overheid. Het ledeloze Urgenda wordt helemaal gefinancierd door de postcode loterij. Een rechter, let wel, een rechter, stelt die club vervolgens in het gelijk. De broeikasuitstoot moet worden verminderd. Die kastocratie. Gisteren besloot een rechter dat mensen uit Gaza recht hebben op asiel in Nederland. De burger heeft weer het nakijken. De politiek komt er niet eens meer aan te pas. En wat stemmen die rechters? Nou, er is een schreeuwende oververtegenwoordiging van D66 en GroenLinks. Meneer Soros doet ook een duit in het zakje. Hij financiert bijvoorbeeld het New Urban Collective, een club die actie voert tegen Zwarte Piet. Zoals Soros altijd anti-westerse en marxistische acties financiert. In 2014 baarde de opkomst van de PVV hem grote zorgen. En dus ging hij zijn miljoenen inzetten om de Nederlandse politiek te beïnvloeden. Dit na een vergadering met prinses Mabel, die klusjes doet voor Soros. Soros financierde filmpjes tegen onze politie die beticht worden van etnisch profileren. Ook betaalt hij acties voor een nog liberaler drugsbeleid. Drugs zijn tenslotte belangrijk binnen het denken van mei 1968. Dat het Rijksmuseum woorden als hottentot en Eskimo niet meer gebruikt, hebben we te danken aan de Soros-miljoenen. Nog meer toneel. De veel bezongen scheiding der machten. Als het erop aankomt de leider van de oppositie te vernietigen, werkt het Openbaar Ministerie graag samen met de minister van Justitie. Inhoudelijk is er dan afstemming. Ik heb het over de processen Wilders. Ministers fluisteren het Openbaar Ministerie in. Ambtenaren schrijven mee aan het persbericht van hetzelfde Openbaar Ministerie. Politieagenten halen handtekeningen op tegen Geert Wilders. Tegen de oppositieleider die iets zegt over Marokkanen, dat wordt gedeeld door 45% van de bevolking. Tot zover de trias politica, fundament van onze rechtsstaat. De processen tegen Geert Wilders vormen het grootste naoorlogse schandaal in onze geschonden en gemankeerde democratie. Het bewijst hoe nietsontziend en meedogenloos de elites kunnen zijn. Niemand moet het wagen de diversiteitscultus tegen te spreken. Vrijdag uitspraak. Ook bizar, hier in Den Haag, in deze stad, is Richard de Mos local burgemeester. De coalitiepartijen zijn er zeer tevreden over. Dan volgt plotseling een inval van de Rijksrecherche, wat valt onder het Openbaar Ministerie. Ambtenaren op het stadhuis die netjes zitten tikken, wordt de computer onder hun handen vandaan getrokken. Dan volgen keiharde beschuldigingen door het Openbaar Ministerie. Corruptie, deelname criminele organisatie, het kan niet op, het is nogal wat. De coalitie laat dan de partij van de Mos vallen. En vervolgens horen we er helemaal niets meer over. Dat is toch totaal bizar? Het Openbaar Ministerie veroorzaakt dus een wijziging van het gemeentebestuur van Den Haag. Een soort staatsgreepje dus eigenlijk. Hoe kan dat in een democratie? Een rechter vertelt bij de VPRO dat het zijn van PVV'er een contra-indicatie is om rechter te kunnen worden. Een beroepsverbod dus. De burgemeester van Arnhem, PvdA Marcouch, die zelf een aanhanger is van Youssef Al-Qaradawi, wil geen PVV'ers bij de politie. Wie wil weten hoe tolerant Nederland is, moet eens gaan solliciteren met de letters PVV op zijn cv'tje. Meestal kan die zich de postzegel besparen. PVV'ers hebben verder te maken met fysiek geweld, de dreiging daarvan, of geweld tegen hun huis of auto's. Ik spreek vaak met jonge mensen die zich willen inzetten voor het behoud van Nederland en actief willen worden voor de PVV. Ik vertel ze dan wat het kan betekenen voor hun carrière. Niet veel goeds, niet veel soeps. Terwijl ik dat vertel, overvalt mij een gevoel van intens verdriet. Actief worden in deze democratie, dat kan slecht voor je uitpakken als je voor de verkeerde partij kiest, zoals de PVV.
De baantjes zijn voor de meelopers die elkaar voorzien van subsidie en baantjes. De ingegooide ramen, beroepsverboden en andere uitsluitingsmechanismen zijn er voor PVV'ers en straks ook voor de leden van Forum. Nog zo'n toneelstukje. In de Verenigde Staten wordt een lid van het Hoge Rechtshof pas benoemd na lange, lange hoorzittingen door het gekozen parlement, het congres. Dan wordt alles in zaken zo'n kandidaat erbij gehaald. Publicaties, jeugdzondes, studentenleven, alles. In Nederland gaat het anders. Er is een vacature voor topman van de Raad van State. D66-minister Ollongren bespreekt dat dan met haar hoogste ambtenaar. Dat is een D66'er. Samen komen ze tot de conclusie, de beste kandidaat is een D66'er, Tom de Graaf. Heeft de goede man wel eens iets wetenschappelijks gepubliceerd op juridisch gebied? Is hij hoogleraar? Nee, hij is D66'er. Nog zo'n toneelstukje, de NPO wordt geleid door een D66-mevrouw. De hoogste ambtenaar media op het ministerie is een D66-mevrouw. Die wil carrière maken via D66, vertelt ze in de krant. Gelukkig is er nog onafhankelijk toezicht door het commissariaat van de media. Nou, dat werd tot voor kort geleid door een D66-mevrouw die biertjes drinkt met Ollongren in Londen. Daarna ging zij aan het werk voor de EU versus Disinfo, een club die voor Ollongren moet gaan jagen op nepnieuws. De D66-mevrouw die de NPO leidt komt over de vloer bij mevrouw Ollongren. De NPO is weer afnemer van programma's van de echtgenoten van mevrouw Ollongren, zoals het programma Dit is M. En wie is er te gast in Dit is M? Mevrouw Ollongren. U begrijpt, dit werd een heel kritisch interview. We wisten dat mevrouw de minister niet zoveel heeft met democratie. Toen zijn wethouder was, sterker nog lokale burgemeester was te Amsterdam, heeft ze in een belangrijke toespraak op de nieuwjaarsreceptie van de gemeente gesteld dat als de PVV de verkiezingen wint, dat dan de verkiezingsuitslag niet erkend moet worden. Zo, dan moest er een Republiek Amsterdam komen. Het viel me nog mee dat ze zich nog niet lanceerde als koningin. Dus de tweede partij van Nederland mag nooit aan de macht komen. Haar partij heet Democraten. Haar ambtsperiode heeft bitter weinig opgeleverd. Ze heeft nauwelijks een binnenlandse zakenwet naar de Kamer gestuurd. Er komt niet zoveel uit haar handen. Het ministerschap van Ollongren is een vorm van verborgen werkloosheid. Die dienstauto had ook gewoon leeg kunnen rondrijden. Het enige wat Ollongren kan, is dingen aankondigen die niet doorgaan. Zoals haar falikant mislukte kruistocht tegen het nepnieuws. Of een wet aankondigen die gillend wordt weggelachen in de Eerste Kamer. Of niet reageren op een motie van wantrouwen tegen haar in de Eerste Kamer. Of dingen kapotmaken zoals de 30 gemeenten die zij vernietigde. Of een cruciaal rapport achterhouden dat een rol had moeten spelen bij het referendum in zaken de sleepwet. Maar dan, 26 juni 2019... al bijna in de blessuretijd van het ministerschap van Ollongren had zij weer eens de pers geregeld. En dat leidde tot deze voorpagina. De kop luidt: de democratie wordt voorzichtig vernietigd. Nou, voorzitter. Het hele ministerie was in rep en roer. Menige genderloze D66-ambtenaar verslikte zich in zijn tofu. Jongens, de minister gaat iets doen, bel de krant. En wat ging de minister allemaal niet realiseren? Nou, voorkeurstemmen werden belangrijker. De verkiezing van de Senaat werd uitgesmeerd over twee perioden. En het veranderen van de grondwet wordt makkelijker. En later zouden we ook nog eens getrakteerd worden op een jongerenparlement. Hoera. En onze Kamervoorzitter moet vaak ministers kapittelen als die weer eens eerst naar de pers stappen en pas daarna hun ideeën naar de Kamer sturen. Er zit dan een paar dagen tussen en daar is de Kamer verbolgen over. Gelukkig treedt de voorzitter dan op tegen het kabinet. En vaak loopt dat goed af. Maar minister Ollongren bakt ze helemaal bruin. Meer dan een jaar later hebben we nog steeds als Kamer niets ontvangen, behalve een briefje, een soort uitstelbriefje. Binnenkort krijgt u iets, beste Kamer. We wachten nog steeds. Bizar, wat een bruskering van de Kamer en dat van een minister die gaat over de grondwet. Voorzitter, het zou toch wat zijn als deze wet werd aangenomen. Het is in de periode Ollongren dan de enige democratische vooruitgang. Een wet afkomstig uit de Kamer en niet van deze minister. Hans van Mierlo zei het zo mooi. Er moeten kanalen gegraven worden naar de macht. D66 graaft ze niet. Drie keer hadden D66-ministers de kans democratische vernieuwingen door te voeren. Onder de twee paarse kabinetten, die tenslotte een grote wens waren van D66. Tweede kans toen Pechtold minister van bestuurlijke vernieuwing was. Ook toen gebeurde er niets. En nu driemaal scheepsrecht D66er Ollongren als minister. Weer niets. Het enige noemenswaardige dat Ollongren op het gebied van binnenlandse zaken heeft gepresteerd is het afschaffen van het raadgevend referendum. Bestuurlijke veroudering dus eigenlijk. Democratie is niet zo geliefd meer. Boris van der Ham, oud-Kamerlid van D66, verschijnt op allerlei bijeenkomsten en hij schrijft, ik citeer, opmerkelijk vaak hoor ik dan na afloop van die bijeenkomsten aan de bar,
Tja, democratie klinkt mooi, maar een deel van de samenleving zou eigenlijk toch niet mogen stemmen. Ook gehoord, veel kiezers zouden een soort test moeten doen. En ook, het is toch bizar dat ieders stem even zwaar telt. Einde citaat van Boris van der Ham. En dat is het hele eireten. De democratie blijkt in de praktijk iets anders te betekenen dan velen er zich van hadden voorgesteld. Democratie betekent ook dat het volk voor Trump kiest. Of voor Brexit, of voor Orbán. Ja, zelfs voor Geert Wilders. Ja, en dat kan natuurlijk nooit de bedoeling zijn. En dus is het volk een stuk minder populair en daarmee de democratie. Wat moet gebeuren, mevrouw de voorzitter, is de radicale democratisering van Nederland. Zelf burgemeesters en commissarissen van de koningin kiezen, zelf rechters kiezen, referenda natuurlijk, niet alleen dwingend in dit geval om wetten te verwerpen, maar ook om het volk de kans te geven zelf met voorstellen te komen. Voor of tegen mondkapjes, voor of tegen moskeeën, voor of tegen het klimaatakkoord, of om ministers af te zetten, zoals bijvoorbeeld op heel veel plekken in de Verenigde Staten gebeurt. Voorzitter, mijn bijdrage van vandaag is geen vrijblijvende academische exercitie. Hans van Mierlo wilde kanalen graven naar de macht. Nou, en waarom? Nou, om, zoals hij zei, een revolutie te maken voordat die uitbreekt. Einde citaat. Een revolutie betekent vaak geweld. Hans van Mierlo zei dus eigenlijk, wie niet democratisch vernieuwt en dus de macht niet wil delen, zal bloed oogsten. Het is aan een ieder om na te denken over die voorspelling. Voorzitter, wat ik zei is niet vrijblijvend. Het is een bittere noodzaak om de macht van de elites in te perken. De ideeën van linksliberaal of zo u wilt hoogopgeleid Nederland voeren ons richting de ondergang. Op een enkele reis richting Hollandistan. De vernietiging van het Nederlandse volk door omvolking. De vernietiging van Nederland als onafhankelijke natie. De vernietiging van onze cultuur. Klimaatsocialisme dat onze economie zal slopen. Het wegsluizen van onze soevereiniteit naar Brussel, zodat we een naamloze provincie in het groot Europese Rijk onder Duitse leiding worden. Ideeën hebben namelijk consequenties. Voorzitter, dank u wel. Dank u wel, meneer Martin Bosma.